Boosheid rondom de opening van het kreeftenseizoen. De organisatie keert na 22 jaar Zierikzee de rug toe. En daarom als wraak besloot een aantal inwoners van Zierikzee een eigen feestje te gaan organiseren. En verder in het nieuws vandaag. Gratis kinderopvang een groot succes. En we kunnen niet meer zonder de hap. Goedenavond. Onrustig mag je het wel noemen. De aanloop naar het nieuwe kreeftenseizoen. Jarenlang was de officiële start in Zierikzee. Maar dit jaar besloot de organisatie te verhuizen naar Kortgene. En dat leverde scheve gezichten op. Waardoor er dit jaar zelfs op 2 plaatsen een eerste kreeft naar boven werd gehaald. Aan boord merk je er weinig van. De aanwezigen eten en drinken en hebben gezellige tijd alsof er niets aan de hand is. Maar vooraf was er veel gedoe. En dus 2 openingen. Alles wat gebeurt om Zeeland op de kaart te zetten, met die mooie Oosterscheldekreeft als werkelijk het sterproduct van Zeeland, daar kan ik alleen maar heel blij om zijn. Het feest van de Stichting Promotie Oosterscheldekreeft wordt dit jaar gevierd vanuit Kortgene. Dat ligt niet aan de Oosterschelde en dus moet er wel even gevaren worden voor de eerste kreeft opgevist kan worden. Je vindt al kreeften in de Gevelingen, je vindt kreeften elders. De Oosterscheldekreeft noemen we zo, maar het is eigenlijk een Zeeuwse kreeft. De kreeft zou in ontvangst worden genomen door tv-presentator Jack van Gelder. Maar vanwege de commotie rondom hem en grensoverschrijdend gedrag besloot hij thuis te blijven. Daarom was de eer aan commissaris van de Koning Han Polman en Nelke Launsbach. Kijk, dat is de eerste. We hebben gezien dat het een jongetje is. En daarom gaan we hem vernoemen naar Peter Scherpenissen. Ik praat verder over deze toch blijkbaar gevoelige kwestie met verslaggever Remy Oppeneer. Remy, jarenlang dus groot feest in Zierikzee. Waarom gingen ze daar dan eigenlijk weg? Ja, 22 jaar lang was het in Zierikzee en nu naar Kortgene. Ja, ze hebben besloten van, ja, we vinden het niet helemaal met de uitstraling van de kreeft passen om op 1 plaats te blijven zitten. Ze willen eigenlijk heel Zeeland een beetje onder de aandacht brengen. Ze zien het ook meer als een Zeeuws product dan een puur Schouws product. Nou, een groep inwoners van Schouwen-Duiveland, die waren het daar niet mee eens. Die zeiden, nee, de meeste kreeftenvissers wonen op Schouwen-Duiveland. Dus wij willen hier die opening van het kreeftenseizoen houden. Ze vergeleken het zelfs met Vlaggetjesdag voor Scheveningen. En zij besloten daarom dit jaar een eigen evenement te houden. De Lucky Lobster met aan boord oud-kreeftenvisser Sam Uil en kreeftenkoningin Jascha de Jong brengen hun eerste kreeft in Zierikzee binnen om een eigen feestje te kunnen vieren. Dus wij vinden het belangrijk dat Zierikzee betrokken wordt bij de opening. Nou, en als dat niet gebeurt, ja, dan komen wij een beetje in opstand. Dan zijn we rebellen. Dan is het net George en Jimmy in de rebellenclub. En dat is ook gebeurd. Het is uit een leutje ontstaan en het is op een gegeven moment serieus geworden. En toen zijn we er ook met een groep aan gaan trekken en dat is wat het nu is. Voor Verwest is het ook duidelijk waar volgend jaar de officiële opening van het kreeftenseizoen plaatsvindt. De officiële opening van hier plaats, net als dat in Scheveningen Vlaggetjesdag van de haring is de officiële opening van het kreeftenseizoen in Zierikzee. En dat gaat niet weg. Na de overhandiging werd de kreeft met een boot van de KNRM naar de veiling in Ierseke gebracht. Ja, Remy, jij bent nu dus in Ierseke bij die veiling voor het goede doel. Maar goed, we hebben nu dus 2 kreeften. Zijn die dan ook allebei daar? Ja, ze zijn er ook nog, want ik heb ze net nog zien staan in een grote kist. Ze zijn hier allebei tegelijkertijd geveild. Want je zag net Patrick Lodiers, de tv-presentator, die op een boot van de KNRM de eerste kreeft vanuit Zierikzee in ontvangst nam. Nou, onderweg, heb ik inmiddels begrepen, heeft hij op de Oosterschelde de eerste kreeft die vanuit Kortgene is opgevist in ontvangst genomen. Toen zijn ze met hoge snelheid hier naar Ierseke gekomen, waar ze vanmiddag een veiling hebben gehad voor het goede doel. De KNRM, de Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij. En die heeft vanmiddag €32.000 opgebracht. Even tot slot dan nog misschien een serieuze noot, want het klinkt ook wel een beetje kinderachtig, zou je kunnen zeggen, hoe dat is gegaan vandaag. Hoe gaan ze dat volgend jaar doen? Ja, dat is nog niet helemaal duidelijk. Vanuit de Stichting Promotie Oosterscheldekreeft zeggen ze, ja, wij willen gewoon eigenlijk alle mogelijkheden open houden om op verschillende plaatsen in Zeeland die ceremonie te gaan houden. De organisatie in Zierikzee die vond het dit jaar zo'n succes dat ze zeiden, volgend jaar organiseren wij zeker weer een feestje in Zierikzee. Remy Oppeneer, dankjewel. Ook in hoger beroep zijn 3 mannen veroordeeld vanwege hun betrokkenheid bij een drugslaboratorium voor crystal meth in Westdorpen.
Voor 2 van de 3 verdachten was de straf 5 jaar, waaronder voor de hoofdverdachte. Andere verdachte moet 4 jaar de cel in. De mannen waren in hoger beroep gegaan omdat ze bleven volhouden dat ze niets met de drugs te maken hadden. Het drugslab werd in december van 2020 ontdekt op een boerenerf even buiten Westdorpen. Bij de provincie zijn 19 schadeclaims ingediend door bedrijven, organisaties en particulieren die zeggen schade te hebben geleden vanwege de PFAS-vervuilingen in de Westerschelde. Het gaat om onder meer vissers, zeegroentesnijders en recreatieondernemers. De Tweede Kamer debatteert vanavond over PFAS en ook over de vraag op wie eventuele schade verhaald zou kunnen worden. Wat een jaar geleden begon als een proef om ook de allerkleinste al in Zeeland te houden, blijkt een doorslaand succes. Door de gratis kinderopvang in de Zeeuws-Vlaamse grensstreek steeg het aantal kinderen van 74 naar 127, bijna 3/4 meer. Dit is kinderopvang De Statie in Sas van Gent, waar dagelijks peuters en baby's naar de opvang komen. Tot grote tevredenheid van de ouders. Het bevalt heel goed, ja. Sowieso uit sociaal oogpunt. Ze leren heel veel bij en ze gaan ook ontzettend graag. Het is echt geen straf om je kinderen naar hier te brengen. En nu kun je lekker blijven werken? En ik kan lekker blijven werken, ja. En ik denk ook uiteindelijk dat ik daar een betere moeder van word, om gewoon ook te blijven werken, ja. Op 1 april vorig jaar startte het proefproject Gratis Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Dat geldt voor de opvang in Heikant, Sas van Gent en Ede. Bedoeling is om kinderen in de provincie te houden die anders naar België zouden vertrekken omdat daar de kinderopvang al heel lang gratis is. En de kinderen stromen nu ook meteen door naar de basisscholen waar die opvang zit. De stap naar de basisschool wordt op deze manier wat kleiner gemaakt voor de kinderen. Dus dat merk je wel heel duidelijk dat ze dan wel hier blijven. Ja, zijn er echt ouders die dat beamen, die dat zeggen? Ja, die geven dat ook heel duidelijk aan. Die vinden het ook heel fijn als hun kind al eens kennis gaat maken in groep 1. Ze zien de juffen van groep 1. De stapje is wat kleiner. Het is alleen maar het voordeel van het kind. Precies op de dag dat volgende week de Scheldeprijs start in Terneuzen, wordt ook het laatste stuk van de Middensluis opgeblazen. Maar de gemeente ziet vooralsnog geen problemen. Het ploffen zal 's morgens zijn en de wielrenners komen 's middags langs het sluizencomplex. Wel zullen de rennersbussen en de toeschouwers 's morgens dus moeten omrijden, omdat het sluizencomplex dan tijdelijk afgesloten is. In dit kleine filmtheater in Gent ging gisteravond het van oorsprong Zeeuws-Vlaamse festival Tegenstroom van start. We willen graag een heel klein theater om de intimiteit te kunnen benaderen. En wij willen elkaar ontmoeten. En we willen ook de Vlamingen ontmoeten. Echt letterlijk die grens over Gent. En straks gaan we naar Sas van Gent. Tegenstroom staat ten eerste voor supergoeie korte films. Daarin zijn we denk ik bijna bij de top van Nederland of misschien wel verder. Maar ook absoluut voor de ontmoeting tussen makers en publiek en voor de dialoog. Tegenstroom staat ook bekend als het filmfestival van de kwetsbare film. Inmiddels heb ik dat een beetje anders proberen te benoemen, omdat dat mensen een beetje afschrikt. Maar de kwetsbare film, dat is eigenlijk de films met onderwerpen waar we het moeilijk over hebben. Vorig jaar ging het over doodgaan. Ja, dat vinden mensen niet makkelijk. Maar we gaan het niet uit de weg als het een goede film is. Die films zijn nog tot 2 april te zien in Sas van Gent en Zelzaten. Zeeland is deze week precies 20 jaar voorzien van huisartsenposten in alle regio's. Middelburg, Goes en Zierikzee waren de laatste. De huisartsenpost, ook wel de HAP genoemd, is de spoeddienst voor huisartsenzorg in de avonden en de weekenden. En in 20 jaar is het daar steeds drukker geworden. Als de huisartsenspoedpost om 5 uur 's middags opent, komen de eerste telefoontjes al binnen. Goedenavond, huisartsenspoedpost. U spreekt met Ilona. Als u nou zo de huisartsenpost binnenloopt, denkt u dan, ik zet me schrap? Je weet het van tevoren nooit. Maar over het algemeen zijn de diensten hier wel goed vol te houden. Maar we merken wel dat er steeds meer mensen een beroep doen op de huisartsenpost. Dus de meeste diensten ben je echt wel bezig. En hij geeft over en hij heeft koorts. En u maakt zich zorgen wat u net zei. Oké. Ilona van der Meer is triagist van het eerste uur. Ook zij merkt dat het steeds drukker wordt. Maar vooral in de wintermaanden, dan hadden we soms 2-3 telefoontjes. Nou, dat redden we niet meer. We hebben echt avonden dat we gewoon bij allebei 20 telefoontjes opnemen. Het is echt heel veel drukker geworden. Hoe komt dat dan? Ik denk, we hebben toch steeds meer, de supermarkten zijn langer open, 24/7 maatschappij, ga je steeds meer zien. Mag ik even wat overleggen? Ja, natuurlijk. Ik heb een ongeruste moeder aan de telefoon. Een jongetje van 6 jaar, sinds vanmiddag buikpijn. Zou het nog kunnen zonder HAP? Nee.
Nee. Heel even wachten hoor. Ik typ even wat af. Marleen Smits nam de praktijk van haar vader in Oosterland over. Hij weet nog goed hoe het vroeger was, toen HAP nog niet bestond. 5 dagen had je avond- en nachtdiensten. Ja, je zag een paar mensen op een avond, soms 1 of 2, soms een stuk of 5. De nacht helemaal niks vaak, soms een bevalling. Kunt u zich dat voorstellen? Altijd opgepiept kunnen worden? In deze tijd niet meer. Nee. Ik weet natuurlijk hoe het was, omdat ik daar natuurlijk ook als kind heb ik dat natuurlijk meegekregen. Dus ik herinner me dat wel. Maar als ik zie hoe intensief de belasting op de huisartszorg nu is, dan is dat nu niet meer denkbaar. Roland Smits was 20 jaar geleden een groot pleitbezorger van de komst van de HAP. Er kwamen steeds meer taken bij, de chronische zorg die op gang kwam, de diabetes, astma en dergelijke. De dagen werden steeds voller en drukker, maar de diensten werden ook drukker. Dus u was blij dat HAP er kwam? Ja, ik ben ernstig voorstander van geweest. Ja. Ik moet wel zeggen, ik denk dat het werk, hoe het vroeger was, wel ook heel veel leuke kanten had. Want je bent nog meer met de mensen begaan betrokken. Het zijn echt de mensen die uit je praktijk zijn, waar je de dienst ook voor doet. En nu ben je inzetbaar voor het hele eiland. En er zijn ook een heleboel mensen die ik natuurlijk helemaal niet ken. Dus het zijn vluchtigere contacten. Het is anders. Ja. Lijkt me wel verstandig gezien de urgentie ook, dat hij echt wel gewoon gezien moet worden zeker. vanavond. Ja, nee, we helemaal mee eens. Die zet er maar op. Ja. De huisartsenzorg wordt steeds drukker. Bij alle veranderingen is dat al 20 jaar lang hetzelfde thema. Oké, en voelt u zich ook misselijk? Soms ben je echt wel behoorlijk uitgeblust. Maar je kunt de mensen toch op een bepaalde manier helpen. En dat is gewoon, dat is de insteek waarvoor we hier zitten. Terug naar vroeger gaat niet meer. Nee, ik zou niet weten hoe. Af en toe waren er vandaag brede opklaringen. Veel buien waren er niet en vooral de wind speelde een belangrijke rol, met soms zelfs windkracht 7. Morgen helaas een natte dag met regen en buien. Maximumtemperatuur ligt dan tussen de 11 en de 13 graden. En daarmee zijn we er weer doorheen voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.